Koningsdag staat voor de deur. Voor volwassenen het moment van de lintjesregen en voor kids staan de koningsspelen op het programma. Koningsdag staat weer voor de deur en dat betekent dat deze ochtend voor veel burgemeesters weer rood omcirkeld op de kalender stond. De ochtend voor Koningsdag staat traditiegetrouw in het teken van de lintjesregen. Het moment waarop veel Nederlanders die zijn voorgedragen voor een lintje tegelijk gedecoreerd worden. Het gemeentehuis in Groesbeek was vandaag het decor van de jaarlijkse lintjesregen. 9 inwoners van de gemeente Bergendal werden vandaag onderscheiden en benoemd tot ridder in de orde van Oranje-Nassau. De dag van de lintjesregen is volgens burgemeester Mark Slinkman een van de hoogtepunten van het jaar. Ja, het is natuurlijk fantastisch als je een aantal mensen die zich tientallen jaren lang enorm hebben ingezet voor onze samenleving zo'n welverdiend koninklijk eerbewijs mag overhandigen. Ja, dat vind ik zeker een hoogtepunt. Nou, het is heel leuk dat mensen elkaar ook ontmoeten. Langzamerhand worden we steeds meer Bergendal vanuit die 3 voormalige gemeentes. En je ziet ook dat mensen tussen de dorpen heen en weer verhuizen, vrijwilligerswerk meenemen naar andere dorpen. Dus het is toch een feest van eendracht, terwijl we allemaal ook eigenheid hebben in onze dorpen. Heel mooi. Brenda Smit is een van de mensen met een lintje. En zij is uiteraard enorm trots op deze onderscheiding. Ja, onwijs trots. Totaal niet zien aankomen, maar ontzettend trots. En ik wil ook iedereen gewoon bedanken die dit heeft geschreven voor mij. Om mij voor te dragen. Ja, ik vind het fantastisch. Fantastisch, ja, echt. Is het een beloning voor eigenlijk alle harde werk die u heeft verricht? Nou ja, zo ziet men dat wel, maar zo zie ik dat zelf helemaal niet. Ik doe het gewoon omdat het vrijwilligerswerk is en ik vind het gewoon heel erg leuk. En zolang ik het heel erg leuk vind, blijf ik het gewoon doen. Bekende en onbekende konden vandaag op een complimenteuze speech rekenen van de burgemeester. Nou, ik vind het altijd heel leuk om mensen te ontmoeten die ik nog niet kende en te ontdekken dat zij al tientallen jaren heel belangrijk werk doen. En daarnaast vind ik het ook heel leuk om mensen die ik in de afgelopen 9 jaar van burgemeester zijn heb mogen tegenkomen in al het werk wat ze doen. Hen ook in het bijzonder dat lintje te mogen opspelden. Dus allebei is leuk. Na het officiële gebeuren was het zeker niet klaar in het gemeentehuis. Na een bescheiden oranje bitter zal het zeker nog even gezellig blijven in Groesbeek. Nee, ik ben vandaag vrij, dus ik mag een biertje gaan drinken. En zometeen ga ik dat zo doen met al mijn mensen en de collega's en vrienden die hier vandaag zijn. Ga ik dat mooi doen. Het is de belangrijkste vaarverbinding tussen de Maas en de Waal in onze provincie. Er gaan jaarlijks 28.000 schepen doorheen en daarbij worden de sluizen bij Weurt gepasseerd. Op dit moment vindt daar een uitgebreide renovatie plaats en dat was hard nodig. We hebben hier de aandrijfas, die komt uit de motor. Die komt uit op het kleine tandwieltje. En het kleine tandwieltje drijft dan het grote tandwiel aan, waar de kabeltrommel aan zit, die de deur uiteindelijk in beweging brengt. Tandraderen die uiteindelijk een sluisdeur van 160.000 kilo moeten tillen zonder contragewicht. Want daar was het bij de bouw in 1973 geen plek meer voor. En dan krijg je gaatjes in je tanden. Smeren was een tijdelijke oplossing, maar nu is het een van de onderdelen die aangepakt gaan worden bij de renovatie. We zijn in begin februari begonnen. Dan hebben we die enorme deur achter mij op bokken gezet. Dan hebben we de kabels losgekoppeld en zijn we begonnen met de demontage van de aandrijving helemaal boven in de toren. Maar er moet nog heel veel meer gebeuren. Zo zijn er de nodige aanvaringen geweest in het verleden. Gelukkig zijn er 2 sluizen bij Weurt, zodat de hinder voor de scheepvaart meestal meevalt. Nou ja, op het moment dat een van de 2 sluizen goed draait, kunnen we wel redelijk alles wegschutten. En als we in geval van werkzaamheden gestremd zijn met 1 kolk, ja, dan zouden ze toch soms heel even moeten kunnen wachten. In augustus zit het grote werk aan de sluizen bij Weurt erop. De gemeente Nijmegen ontvangt ruim 2,6 miljoen euro van het ministerie van Binnenlandse Zaken voor de bouw van 500 woningen rond het winkelcentrum Dukenburg. Ook is de bijdrage daar nodig voor belangrijke aanpassingen in de openbare ruimte. De omgeving van winkelcentrum Dukenburg wordt een gebied met ruimte voor wonen, winkelen en verblijven. Ook komt er een vernieuwde openbare ruimte met meer groen. Eerder werd al bekend dat een deel van het winkelcentrum zou verdwijnen om ruimte te maken voor nieuwe woontoren. De ondergrondse stroominstallatie op de markt in Druten blijkt al jaren onveilig. Doordat de stroomkassen tijdens regenbuien vollopen met water, ontstaan er geregeld kortsluitingen.
Ook omdat het stalen omhulsel soms onder stroom te staan. Volgens verantwoordelijk wethouder Ronald Tonen had het ook voor mensen gevaarlijk kunnen zijn. Hij zegt blij te zijn dat er niets ergs is gebeurd. De investering zal de gemeente ruim 73.000 euro kosten. Mensen die baantjes willen trekken in zwembad De Meerval kwamen donderdagavond voor een gesloten deur te staan. Te veel personeelsleden zijn ziek en er zijn te weinig vervangers. Daarom moest het zwembad noodgedwongen de deuren sluiten, voor het eerst in 32 jaar. Omdat het zwembad vroegtijdig sluit, was het gisteravond vanaf 5 uur niet mogelijk om recreatief te zwemmen of baantjes te trekken. Onze excuses voor het ongemak laten De Meerval weten op sociale media. In maart moest het nabijgelegen zwembad Dukkenburg aan de Meijhorst in Nijmegen ook al meerdere dagen de deuren sluiten wegens een griepgolf onder het personeel. De blindentribune van NEC is genomineerd voor de Voetbal Geeft Prijs van het voetbalseizoen 2023-2024. Samen met 9 andere genomineerde profclubs in Nederland strijdt de Nijmeegse club om de maatschappelijke titel. De winnaar wordt mede bepaald op basis van publiekstemmen en wint 50.000 euro. De nummers 2 en 3 winnen een bedrag van respectievelijk 30.000 en 20.000 euro. Voorwaarde is dat het geld in verdere ontwikkeling van het betreffende maatschappelijke project wordt gestoken. De Voetbal Geeft Prijs is een initiatief van de Vriendenloterij en de Eredivisie. Morgen is het Koningsdag en dat betekent dat het vandaag tijd was voor de Koningsspelen. Een dag waarop de basisschoolleerlingen samen sportieve activiteiten doen. In Zetten kwamen 3 basisscholen samen op deze feestelijke dag. Op het HPC in Zetten kwamen de leerlingen van basisschool De Okkernoot, Dominee van Lingen en Lammes van Buren samen voor een dag vol met verschillende activiteiten. De dag begon met de officiële dans van de Koningsspelen om alvast goed in de stemming te komen. Eigenlijk doen we dat al jaren. In het verleden deden we het ook met allerlei kleintjes erbij, dus van de kleutertjes 1 tot en met 4. Maar wij geven sowieso al les aan de basisscholen met les en leiding geven. Dus we hebben al meer connectie met de school. En ik denk dat je als je in een dorp zoals Zetten hier woont, en dat geldt denk ik voor ieder dorp, als je kan werken met een basisschool die je in een middelbare school hier binnen kan krijgen, heeft denk ik voordeel en voor ons, maar ook voor de basisscholen. Het is zo'n win-win situatie. Dit jaar draait het bij de Koningsspelen om het thema ontdekken. De kinderen worden aangemoedigd om nieuwe dingen op het gebied van sporten, bewegen en gezonde voeding uit te proberen. We hebben een freerun groep waar ze door vuurhoepels gaan springen. We hebben verschillende trefbalactiviteiten, voetbalactiviteiten, hockeyactiviteiten en een judo workshop gegeven door eigen leerlingen. Ze gaan de keuken in, kinderen, om een smoothie te maken, ook een stukje gezondheidserkenning daarin. Dus in principe hebben wij allerlei verschillende activiteiten. Waarnaast natuurlijk ook nog, waar we mee zijn begonnen, het dansen in zaal 61, ook door een oud leerling. Eigenlijk proberen we ook iedereen weer terug in de school te krijgen die hier ook heeft gezeten om een leuke dag ervan te maken. En een van die leerlingen is Dang. Hij doet zelf ook aan judo en heeft een oranje band. Vandaag leert hij de kinderen een aantal technieken. Werptechnieken, houtgrepen, kanteltechniek en een voetveeg. Ze zijn nog jong, dus niet alles gaat perfect hoe je het wil hebben. Maar dat is ook logisch, hè, want ze moeten een beetje leren. Maar op zich doen ze goed hoor, qua leeftijd. Wat vinden jullie van vandaag? Leuk. Leuk. Wat vinden jullie het allerleukste? Dansen of een smoothie. Ik een smoothie. Het judo vind ik leuk tot nu toe. En ja, de smoothies vallen dus in ieder geval goed in de smaak. Wat hebben jullie allemaal erin? Banaan, yoghurt, tiesappel en andere fruitstukjes. Ja. Eigenlijk hebben we al genoeg dit gedaan, maar hij wil toch nog doorgaan. Is het niet tijd om te proeven dan? En hoe smaakt die? Ja, lekker. Net voordat de meeste kinderen zich gaan opmaken voor de meivakantie, was het vandaag op de Tarsicius school tijd voor het Tarsicius Festival. De kinderen konden verschillende activiteiten doen en dat was ook nog onder het genot van live muziek. Hamburgers en ijsjes scoren, klimmen in de klimrekken en spelen op het springkussen. Vandaag kon het allemaal voor de kinderen van de Tarsicius School in Nijmegen. Het is een school voor leerlingen met een meervoudige en complexe ondersteuningsbehoefte. Een bijzondere school dus, ook volgens meester Frank. Ja, de Tarsicius School is eigenlijk wel een hele bijzondere school. Het is een speciaal onderwijs cluster 4 school. Het zijn natuurlijk niet altijd even de makkelijkste jongeren, maar het is wel een hele uitdaging. Het is fantastisch om te werken met die jongeren. Soms halen ze af en toe wel eens bloed onder de nagels uit, maar uiteindelijk het zijn allemaal schatjes, dus dat komt allemaal goed.
Het festival is ook georganiseerd zodat mensen een inkijkje kunnen krijgen binnen de school. Omdat er toch vaak wel een vooroordeel is van jongeren die op een speciaal onderwijsschool zitten. En we willen toch de andere kant laten zien, dat het gewoon echt jongens zijn. En wij kijken naar het gedrag achter de jongeren. En dan willen we de buurt meegeven. We doen ook even buurtactiviteiten waar de buurt ook bij betrokken wordt. Het bewijst ook veel dat er veel buurtbewoners hier in de omgeving allemaal komen. En die vinden het geweldig. Dus dat is fantastisch. Met al die activiteiten hebben de kinderen zich goed vermaakt. Ik heb mijn opa en oma rondgeleid en ik vind het leuk dat hun hier mee naartoe mogen. Dat vind je dus heel mooi? Ja, daar ben ik heel blij mee, ja. De boksbal, een hamburger eten en drinken. En wat vond je het leukst? Boksbal. Wat ik allemaal heb gedaan, dat is gekoken en op de springkussen gezeten. En boven op de chill-out heb ik cake gemaakt. Gewoon alles. Gewoon alles. Ik heb ook prijs gewonnen. Gewonnen met FIFA dingen. Gewoon gespeeld. Alles. Drinken gehaald. Ik ga nog blikjes gooien. Ik heb suikerspin gehaald. En er zijn nog leuke meer spelletjes. En kan je eens vertellen waarom je deze dag zo leuk vindt? Want het is gewoon anders dan werken en leren. En dat vind je niet zo leuk? Nee. Voor wie inmiddels helemaal klaar is met de lage temperaturen, is er goed nieuws. Met Koningsdag verschijnt er een speciale oranje zon die warme lucht met zich meebrengt. Koningsdag zelf zal nog wel wat wisselvallig verlopen. Er zijn droge perioden met zonnige momenten, maar hier en daar is een bui ook niet uitgesloten. Wel gaat het kwik alvast omhoog naar zo'n 16 graden. Zondag blijft de kans op een bui aanwezig, maar het belooft verder ook een prima dag te worden. Maandag is vooral droog en zonnig en wordt het inmiddels al zo'n 18 graden. In de nieuwe week loopt het kwik nog iets verder op tot ruim boven de 20 graden. Dat voorjaar komt er dus nu echt aan. Tot zover het RN7 regio nieuws van vrijdag 26 april. Maandag zijn we weer terug met uiteraard een blik op Koningsdag in de regio en zijn we bij de Oldtimerdag in Herlen. Voor nu een fijn weekend en graag tot maandag.